De dwarren zitten deze dagen dicht in afwachting van het Simmeries. Das is Tialf het praat van het dij op het Jereveen. Onder andere bij Café Het Houtje. Uitvalsbasis van tal van retreatfans. Nou, je in ieder geval wat oorspraak in de kroeg dan alleen maar voetbal wat er wekelijks gebeurde. Dus dat het natuurlijk en op internet. Ja, god, dat ging alweer heen en weer en ze weten al wat te vinden. Dus dat het nog wat discussies opleveren, ja. Wat ik jette dan, het is hier een grote luchtbel geweest. Ja. Ja, en dat is goed voor het Jalf, dat het een luchtbel is. Want hier is geen luchtbel, denk ik. Maar het moet wel even rondkomen. En dan treffen we dit stel uit Zoetermeer. Wat vinden zij ervan? Het moet op de plek komen waar het beste thuis hoort. Ik zou eigenlijk zeggen Tialf, Heerenveen is dé plek waar het thuis hoort. Want dat is het schaatsmekka van Nederland. Ja, daar sluit ik me ook bij aan. Alhoewel, wellicht dat het zeg maar voor het Westen de animo voor het schaatsen alleen maar kan activeren. Ik vind het een goede zaak dat hier in Heerenveen gewoon doorgebouwd wordt. En op een gegeven moment er een mooi stadion ligt. En dan denk ik, dan moeten de anderen dat nog maar eens een keer zien waar te maken. Hè? Ik denk dat er toch ook tekortkomingen zijn hier in Friesland geweest. Echt een veel te langdurige besluitvorming. Als je überhaupt van een besluitvorming kunt spreken.